Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Tamara en Stef Konings, ofwel Pruufmaar uit IJsselstein. Tamara, docent Nederlands, is de oudere zus van Stef en hij is van beroep muziektherapeut. Wie bijzonder is het dat broer en zus samen liedjes maken en zingen. Het duo Pruufmaar denkt er niet zo over na. Een hechte familieband maakt dingen namelijk makkelijker bespreekbaar. Qua samenwerken is het zo natuurlijk en zo gemakkelijk om Stef op zijn donder te geven als hij iets niet goed doet voor mij. Nee, het is makkelijk om iets te zeggen. Het is niet gewet wat, ja, als je iets zet wat, of kritiek of als je, ja, je ziet gewoon eerlijk tegen elkaar. Dan, dat is makkelijk, want je weet toch dat je als relatie ziet de familie. Je weet precies wat gaan elkaar uit. Stilste die te staren, maar in gedachten blijft peplaren. Al wat recht toe aan is, gooit hij je liefst over een andere boeg. Luistert zit te leven, dat er de snuten maken geven. Kanonnen vol confetti, schiet zij nooit genoeg. We willen meer dan alleen maar een liedje schrijven en de studio in. We vinden het heel belangrijk dat die clip ook mooi is en dat het leeft binnen IJsselstein. En ja, we moeten toch dingen regelen, organiseren. En niet alleen IJsselstein en Limburg natuurlijk. En, dat zullen we met z'n tweeën niet kunnen. Nee. Nee. Vaste over nooit, gewoon zal zien. Het verschil wat ik wil maakt het leven minder zil. We zien met 5 in totaal. We zien met, en dan hebben we Judy, die hebben we erbij, Erwin en Guus. Ja. En we zien eigenlijk, Erwin is een kameraad van mij en Guus ook. En Judy is dan een vriendin. Dat is mijn vriendin, ja. Dat klinkt manager, producer-achtig. Ja, als je een mooie woord wilt geven, dan zien dat wel woorden die erbij passen. Het is een thriller, hè? Wat Dodder ik zelf aandurf met al die halve finalisten bij elkaar te kroepen. Het is echt, wij vinden het spannend eigenlijk. We zaten door bij Goesting en kei spannend. We hebben allebei niet gegeten, wel gedronken, maar gewoon... toen kwamen ze toch binnen. En toen was het gekhuis. Ja. Het was bizar. En ja, dat was dus heel... toen stond heel IJsselstein op zijn kop, Weesum op de kop. Ja, dat was echt heel bijzonder. En dan nog richting de finale, dat was minstens net zo bijzonder. Ja, hier proef maar wat Ruud net terecht zei. Op weg naar Mergen vinden we inderdaad de tweede finalisten door deze race. Mario Konings en Tamara Konings schreven de tekst en Stef Konings en Tamara Konings schreven de muziek. Proef maar, ook van Venrooy van Noord, het tweede nummer. Ja, ik was de pineut bij pap en mam. Ik moest bij de jeugdbond vanmiddag op het podium. En Tamara die ging er wel staan. En ik vond dat ook leuk, dus dat hebben ze goed gezien. Pap en mama hebben ze eigenlijk altijd metgegeven van, nou, doe vooral wat je leuk vindt. En dan komt de rest, dat komt wel erbij. Dat gaat wel lukken dan. Als de dag niet net zoals bij, tik de kiek kan ons neus voorbij. Met de roosboom van mij in het verschiet, is het zaak dat geen earth vandaag geniet. Al denk ik dat toen wij 13, 14, 15 waren, toen hadden we er ook niet aan op te denken om dit samen te doen. Nee, maar dat klopt. zit een heel andere leeftijd en wat je al zegt, als je ouder werd, dan is dat denk ik toch anders. En we zien sowieso heel hecht als familie, ook met onze andere broerke Willem. Dus ja, wat dat betreft zit dat wel goed en ik zou het nou ook echt niet anders willen. Oh, dat is lief. Dat is lief, hè? Ja. Brief maakt met, zing laat zien, wat vastgelovend is. Zoen maar dat moment, tussen leer en nou, tussen boeis en gauw. Ik ben ook bezig met de tekst, maar dat is echt maar net hoe of wat dat uitkomt. Stef is heel erg met de muziek bezig.
En dat is eigenlijk ieder jaar ook nog wel anders geweest welke volgorde. We zijn maar of het dan eerst een thema is in de tekst, of ik maak eerst de muziek. Dat is eigenlijk ook wel ieder jaar wel anders. Dus ik denk dat we door gewoon elkaar best wel in aanvullen, dat is heel verschillend. Stef heeft zich er ook ontzettend in ontwikkeld de laatste jaren, omdat hij nou zijn eigen studiootje heeft. En het mooie is dat je dan al heel vroeg met de sound bezig kunt zien, zeg maar. In plaats van als je de melodie aanlevert en bij de studio en die gaan er dan mee aan de slag. Dat is wel heel fijn in wat we nou doen, zeg maar. Ja, en dat willen we ook zo. We willen echt alles zelf in de hand hebben. Mondags half 7. Leef nog en later. Rammelt de wekker. Maar nu heb ze een kater. Met ogen vol pupsje. Kijk ze de kamer rond. Veel sticht belabberd. Zo krank wie een hondje. Ik denk dat we dat gewoon willen laten zien. Ja. En waarom willen we dat laten zien? Omdat het weer een hele andere kant van Prüfmaar is. En gaat die Prüfmaar sound wat vooral gas geven en wat best wel bombarisch is. En ik denk ook de liefde voor de Limburgse muziek die we allebei hebben. Om dat op een bepaalde manier te kunnen uiten. Want er zijn zoveel mooie Limburgse liedjes. En als je die dan op een eigen manier kunt brengen, dan is dat super tof. Dan is dat ontzettend vet. Loeiende klokken van Limburg Milange. Loeiende klokken versterken de band. Laat eens horen wat staat te gebeuren. Loeiende klokken van Limburg Milange. Ja, ik denk dat dat ook een onderdeel is van het succes, zeg maar, omdat mensen er inderdaad zo ook gewoon groot zien op de regio en toch wel chauvinistisch en dat ze het daarom ook zo omarmen en dat het ook zo ontploft eigenlijk in Venrooy. Ja, en vooral ook Venrooy had natuurlijk, daar hebben we ook Bjorn en Mieke, dus die hebben er al van geproefd. En IJsselstein is dan net een wat kleiner dorpje, dat wel ontzettend vastelovensminded. Maar die dit nog niet, dan was dit nog nee. En ook voor ons, het was gewoon allemaal nee en dan is dat, dan is dat wel gaaf. Vastelovend, kom meehalen. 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 Kan dat misschien? Ik wil eens laten. Ja, la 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 laten. Er is genoeg aanwas in Venrooy. En ik denk dat de vastelovensmuziek er voorlopig nog wel veilig zit. Ik wil eens laten, maar ik net wat vroeger laten. Tel me af, maar verruut tot een titel niet nog later. Dankjewel! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.